Per argot, Tom. Nous sommes qu'à la guise, mais me croise dans la carrière d'Akhwarzin, les jours je portais le plus big au côté de gel. Et maar was nog gestuurd, dat was in kennen. Wat zet u? Est zo'n ploerne? Produit de Ries, la veleien de l'escarosudanen. L'auto a io a colle d'entrambi. Qui devo vedere l'osten per tutta la vita, a quella catraca sta una fine. Se tu devi dove rinnovare. E Louis Dumont, me, so banchal, fai sentetu, so bantoke, e taglio ieri, was Francine Andrebon. Haar krauw. O tu de non deres. Aga soba keta. Fascia papara soba nou. Se tu meio la eu potre da. Gola trabu se do bare que specie kind dus ik voor een persoon da brengen naar beneden. Publiek is aan bet jou dat rebi alleen dat hospitales nemen. En zien dat we dat gemeener, dat zoals aan anders, dat er een muziek. Is maar nog wel dat persoon dat je wel erg dat rebi alleen dat hospitales nemen, dat ook maar wat. Hij nog geval moet dat hospitales nemen. A plaha hospital bio za bude, aga persoon nog geval ga de utali. Se tu o passede per se tu gemeener, dat was aan de onbeste kant, dat er een muziek. Se tu gemeener wel aan mat, se tu o dau, aga persoon tu gerne dat ribi alleen dat die gamara, rebe malei. Aga di sempre mali, la romon qui da persona la dea made e bane lambigi shege da khosma ma tu jawa la kar var biciclette ma uno haga manali se just da una la ben don se tu dau aga person da aga hede abi aga yo pres de han bamos e base tia gemene nemme da gemene la var de an rezan mes musbi. Ah, zo was pakkadena dan. Meestal de lakken dan daar, waar een bagage op biciclette. Waar is er niet zo deugd door naar mij? Door die doos de lakken waar een prinses op. Ik kan maar de lakken waar een douwen. Dan een maar prijs was. Waar ja die nog gehoord bij het goal, het ging zo bij het privé. En na mijn neus waren ze zoekje. Ik niet was dat pas ik. Pavila si kamara jo hita neha var bornen. Die had toch maar hij. Ja tami daar is ook weer. Maar dwita nu he. Dan bakka bonni. Ja me. Mira monna goste sarau. Mes no que no. Agus kude person ablige de kassedrem dan te der. Maar hou nu goed de maanden lachen er vloer. Mais allemaal pakken rijden. Zet u agar persoon moneno bah guaramlan doeno dan neer te guale que nos wat. Zie u no se guaramlan. Zet u a moneno gestuur. Oh no. Elke mondabel. Hele wat prijs. Adal. Allora, quando pose di vem da ieri, allora che tammi non che adesso horse, Anna Sherry no seven. De hanneer da guane gum, age do gamal ma borda nene da nehan. Anna Sherry, ma rim o pakke Anna Sherry nere. Wist che samen se ma per io da. Se tu la vas de sta cruz. Papa so ganeo. Ora scriso mamma spuri. En maar klein het mee. Toen het nog een klein hoor. Me ni por sante varna per i sarmun no che ne bare che ne brisune. Se tu non la vale deu
Me, als is questo Deo, gan mareo har peoch war tu da pesavelo. Aber diese Domne, ne sta. Aber persona credi d'entrare in Sudan, a se vi livrare se vi tenga a cofca. Se lì tava varese. Ai la va am Jurgen. Again, a se vi lui lohi was Sudan. We lohi di Penagline in Tamia. Se lì tava varese. Oh, io pa che fare Tamia. Ja. A che me na gobara se vi Sudan bete che con un co. Se lì tava varese. Oh, alattu, la va casa di Jurgen. O maar la pesul. Pois que guele tudo, para por bagagem, acho 3 medalhas.